my lifetime dream, eh? Yeah. You're making my dream come true. You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let the day begin. Never gonna let the day begin. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Oh, don't wake me up before you go, and I'll just make this bed my home. Oh, darling, please just let me sleep. Give me my dreams. Nou hebben we in deze film gewoon, ik denk, minimaal 23,5 uur aan nieuw materiaal geschoten van een 1969 Oldsmobile 98 Luxury Sedan. Een hele mond vol. Een soort maffia staffcar, black shave doors, hartstikke leuk, afstandsbediening, superleuk. Ik denk, nou, voor de sales, weet je wel, voor de verkoop, is die al verkocht. Ja, zo gaat het ook soms. Maar dat maakt niet uit. We stoppen hem gewoon in de film, want het is toch leuk om te laten zien. We hebben weer iemand blij gemaakt. Hartstikke gefeliciteerd ermee, Tai. We wensen je ontzettend veel lol in Amsterdam. Deze is dus verkocht, maar we hadden sowieso iets bijzonders dit weekend. Terwijl we hem eigenlijk net voordat we hem gingen klaarmaken, de Oldsmobile, omdat hij verkocht is, hadden we een bijzondere aanvraag van het management van Paul Carrack. Dan zou je misschien denken, wie is Paul Carrack? Maar dat is echt wel een hele beroemde zanger. Zanger van Mike and the Mechanics. Nou ja, ik zou zeggen, google hem, YouTube hem, dan kom je er wel achter. Een supermooie stem. Hij heeft samengewerkt met Michael McDonald, Elvis Costello, Eric Clapton toert hij regelmatig mee. Ik ben zelf ook altijd heel erg into music, dus super grappig om zo iemand te ontvangen. Maar daar komen we later nog even op terug. Een 1973 Pontiac Trans Am. Bijzondere, waarom, zal ik uitleggen. Normaal gesproken zijn dat 455's. Dat is al meer dan genoeg, bijna 7,5 liter. Cubic inch, hè. 7500 cc's. Dit is een bij Butler Performance Racing. Voor Pontiac liefhebbers bekend. Het is een Pontiac specialist, maakt alleen maar race engines.
Een 494 cubic inch, 8,1 liter, 500 pk. Het zou te lang zijn om te gaan vertellen wat er allemaal in zit, maar dat betekent zo'n motortje bouwen kost een vermogen. De automaat die erachter zit, TA400, compleet beeld, spare differentieel, schijfremmen voor power steering, power brakes, vol opties. Van voor naar achter, van onder naar boven, alles is nieuw. It's one of a kind, it's special, it's fast, it's furious. Kom kijken, ben je echt niet teleurgesteld. En cut. Nu even naar de reclame, dan zijn we zo weer terug. Noël, mascarade magique XL. C'est plutôt bon. Eigenlijk waar we dit filmpje voor wilden maken is wat er allemaal nieuw binnen is. Want we hebben zo ontiegelijk veel nieuwe auto's binnen. Dus dat laten we ook allemaal zien vandaag. Yeah, that's I'm a bit squashed up. yeah. En ik moet zeggen, ontzettende aardige man, die Paul Carrack. Heel humble, heel vriendelijk. Probably, I think what you're doing is your passion. It's the only thing I'm any good at, to be honest. Ja, er is ook ontzettend veel verkocht natuurlijk, maar er is ook weer veel nieuw binnen. Maar sowieso, ik zou zeggen, kom langs, want we staan weer helemaal vol. We hebben meer dan 85 beauties hier staan. 85 beauties. Ja, wat er nieuw binnen is 1972 Camaro Supersport, echte Supersport, SS. Ja, absoluut nieuw, totaal gerestaureerd. 1968 Pontiac Firebird Original 400, 6,6 liter. Eerste eigenaar, One Family owned in Californië. Hebben we ook allemaal nieuw gemaakt, nieuw gespoten, nieuwe wielen, onder de motorkap nieuw. Supermooie auto. Dan hebben we binnen, die staat daar een stukje verderop, een 1968 Mustang Cabriolet. Zeer mooie auto. 1949 GMC Pickup. Super gaaf, super apart. 1967 Mustang A-code in Ivy Gold noemen ze dat. Dat is eigenlijk groen, maar dat noemden ze vroeger Ivy Gold. Helemaal nieuw staat, compleet gerestaureerd, onder de motorkap nieuw, motor nieuw, alles nieuw.
1970 Chevrolet El Camino. Met een superdikke motor erin, 400 pk. Dan hebben we binnen deze 1972 in het wit Pontiac Firebird 400, ook een 6,6 liter. En dan hebben we binnen daarnaast, die staat onder de brug, deze 1979 Smokey and the Bandit Pontiac Trans Am. Nieuw staat, van binnen nieuw, origineel interieur nog als nieuw, onder de motorkap als nieuw, aircootje erin, alles, lak nieuw, stickers nieuw, honingraadvelg als nieuw. Fenomenaal mooie auto. Zo dan. En zo zit het. El Camino in het groen. Wacht even, we kijken hoe het staat. Met white stripes. Shit, what the fuck? We hebben de geluid wel, dus dat is wel goed. Accu leeg. Nee, de fucking ding stond niet aan. Ja, daar moet je voor dan wel op letten, want daar heb ik niet zoveel. Potverdorie, ja, zie je wat, dit is gewoon, ja, ik mis gewoon twee, die kant, niks aan de hand, Paul Carrack. De rest hebben we, dus de rest is gewoon hier. Hoe dat zit je nou weer overnieuw doen? Ja. Ja, dat vind ik wel echt moeilijk. Ja, het is niet anders, dus fuck it. Moet je voortaan echt op letten, want ik ken het, ik zeg... Ja, ook potverdorie, weet je. Bel gemaakt! Yes, sir! Yeah. Nou, ik ga ervan uit dat hij beelden gemaakt heeft, maar er staat voldoende ook allemaal. 1966 Mustang Coupé in baby blue. Eigenlijk ook gewoon helemaal nieuw. Nieuwe motor, nieuw interieur, nieuwe lak, nieuw glas, nieuwe strippen, nieuw chroom, nieuwe wielen. Ga zo maar door, compleet nieuwe auto, volledig gerestaureerd. Yes. Doe het. Yes, sir. Action. Wat? Niemand minder dan Mr. Paul Carrack. In het Engels stukje? Come on man, English. Okay, in English. So, what do we have in the shop today? Woo! One. One. Kijk dat, woe, was goed. Dan ga ik ergens, stap ik ergens. Bang. Nou, we hadden vandaag een wereldster in-house. En misschien bekend, niet bekend, maar als je iedereen gaat verdiepen, weet ik wel zeker dat het bekend is. Mr. Paul Carrack. Zou je zeggen, wie is Paul Carrack? Paul Carrack had sowieso in 1974 zijn eerste hit, How Long. Google het, YouTube het, zie het gelijk, snap je gelijk waar ik het over heb. En hij samen met Mike Rutherford van Genesis hebben ze Mike and the Mechanics opgericht. Looking back over my shoulder. Ja, we hebben echt wel veel hits gehad. Nummer 1 in Amerika, Engeland, noem het allemaal maar op. The Living Years, Silent Running. Fenomenaal artiest. Een fantastische mooie stem. Ze noemen hem de Old Blue-Eyed Soulful Voice from England. Dat is misschien ook heel raar, maar ik kon toevallig Michael McDonald opstaan hier in de zaak met Yamo Be There. Yamo Be There, Yamo Be There. En zegt Paul Carrack tegen mij, hey, dat is grappig, dat is mijn maat Michael. Dat is zo'n ontzettende lieve man. Michael McDonald is een van de liefste en eerlijkste artiesten die ik ken. En ik heb dat nummer samen met hem geschreven. Ik denk, het is er ook bizar ook. Sta ik hier gewoon met Paul Carrack die het nummer samen, Yamo Be There, met Michael McDonald heeft geschreven. Dat is gewoon grappig. Rare zaterdag, maar wel super leuk.
Dat was een aanvraag van de crew van Paul Carrack. En ja, die vroegen eigenlijk of ze konden komen voor een fotoshoot voor zijn nieuwe album. Dus een albumcover fotoshoot. Nou ja, geen probleem natuurlijk. Ik zeg, kom langs, hartstikke gezellig, neem een bak koffie. Ja, I always say it's the mafia stuff. So what? Mafia stuff. Exactly. You're not going to tell anything though from. Yeah, you can. You can get. Yeah. It's not going to. I bet it doesn't look special. En ja, ze hadden een bepaald idee hoe ze dat hebben wilden. En dat is een foto van Paul Carrack, van zijn gezicht, hoofd, in een auto, side shot, armpje uit het raam, handje op het stuur. Een beetje dat idee, maar dan wel met een supercoole auto. Ja, die hebben we genoeg. Looking down at me. Yeah. What's wrong, officer? What's wrong, officer? What's the problem? What's the problem, officer? I'm just smiling, mate. Yeah. That's what I was about. I'm a bit squashed up. Yeah. En ik moet zeggen, een ontzettende aardige man, die Paul Carrack. Heel humble, heel vriendelijk, totaal geen sterrenlures of flauwekul. Een heel leuk gesprek gehad, ook met zijn crew. Hele leuke, lieve mensen. Gelijk een uitnodiging ook gekregen om naar het concert te komen, om mee te eten met de crew. Tour van het podium, de stage. Dus daar gaan we later deze zomer een keer op terugkomen. Als ze op een summer festival staan, dan ben ik er zeker bij. I never was really into it. You're not really into cars? No, I like them to look at. What I prefer is, I have people coming over here, say, Kees, it's my lifetime dream, man. Yeah. You're making my dream come true. Ja, we hebben ook samen nog even een heel leuk gesprek gehad. Dat begon eigenlijk over muziek en songteksten. En ik ben gek op muziek. Hij heeft zelfs meegespeeld met verschillende nummers van de Smiths. Nou is de Smiths, Morrissey, dat zijn mijn helden van vroeger. Het is heel grappig om dan te horen met wie die allemaal heeft samengewerkt. Superleuk gesprek. We hebben het nog een beetje over het leven gehad, een beetje filosoferen. It all comes down in life, I think, to how you're wired. Yeah. If you have all kinds of different kinds of wiring. Yeah. But if you're wired correctly, everybody is still the same. Probably, I think what you're doing is your passion. It's the only thing I'm any good at, to be honest. And I am quite good at it. Yeah. You know, I have a gift. Yeah. And I used it, and I worked, and I had the ups and downs. Yeah, and yeah. It's not been easy at all. At all, yeah. But it's good now. Now is a really good time for me, and I'm 70. But the last 20 years, I worked my ass off to be independent. Yeah. I have a great little band. I've always been into all kinds of stuff, you know? Yeah. I always say soul music is whatever gets in here. Yeah. Soul music. Yeah. No, we will contact them as soon as we can.
Yeah, I only discovered this guy a couple of years ago. Really? And yeah, I couldn't believe it. Where's he been? I'm gonna make some rum. I'll see you tomorrow. Thank you, Paul. Thank you. Quick. Do you want me to take a picture of you guys in front of the logo before we leave now? Dat would be cool. Yeah? Yeah. Are you up for Yeah, it? sure. So let's do that quickly and then we... Whose is this? That's yours. Yeah. So I'm only gonna use the good bits, don't worry. Het was heel gezellig. Hartstikke lieve mensen. En ze vonden de auto's ook helemaal te gek. Deze wordt ook vandaag opgehaald. Deze is in 1977 Jeep CE7. Kwam overigens niet zo binnen. Hebben we foto's van. Snijden we ook door het filmpje heen. Was gewoon in het grondlak. Dat kochten we in Arizona van een oude stel. Ontzettend leuke, aardige mensen met zo'n hele grote camper. En daar hing dit ding achter aan een triangeltje. Die sleepten ze gewoon het hele jaar mee door heel Amerika. En hartstikke leuk. En die heb ik aan een klant van mij verkocht, een goede vriend. En die wilde hem in dezelfde kleur als zijn Bentley SUV. Dus dit is een Bentley kleur met stickers erop, dikke wielen, zwarte sidepipes. Dus nu is die af en gaan we hem afleveren in Bergen aan Zee. Even kijken, aanstaande zondag, dan zijn we er weer met onder andere een hele... Mr. Paul Carrick. Persuasion, don't admit that it's part of the scene.
quite as dumb as I seem. You know, you said you never intended to break up our scene in this way. There ain't any use pretending it could happen to us any day. Said, how long has this been going on? How long has this been going on? You know, you said you never intended to break up our scene in this way. There ain't any use pretending it could happen to us any day. 'Cause how long has this been going on? How long has this been going on? And Paul, in case you're watching, it was a great honor to have you over here, and I wish you a very good tour this summer. And good luck with the new album. And I'm definitely gonna buy a copy, especially also to see if my car is on the front, you know. Je weet toch zelf wel hoe het zit of niet?
The end. Finito. Finish. Zo. Hey, nou ja, als einde om het af te ronden, zeg maar, we gaan het afronden. Cut. See you next time. Je weet het zelf wel, dan hebben we weer allemaal nieuwe spullen en dingen en auto's. Tot in de next video. Tot! Eastbound and down, loaded up and trucking. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm eastbound up, watch our bandit run. Old Smokey's got them ears on, he's hot on your trail. And he ain't gonna rest till you're in jail. So you got to dodge him, you got to duck him, you gotta keep that diesel trucking. Just put that hammer down and give it hell. Eastbound and down, loaded up and trucking. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm eastbound up, watch our bandit run. Hey out there, I'm here to say, Dinah sure loves Chevrolet. Got big news to convey, Chevy's new in every way. Hey out there, I'm here to say, Patrick Boone likes Chevrolet. Here's the word for you today, Chevy's new in every way. Wow, it's a honey, get in the know, this new Chevy has go, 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 go. It's so true what they say about Chevy.
There's an engine with brand new design, the Turbo Thrust V8. And that level air suspension gives you a brand new ride. And Chevy's new dimensions, it's long, it's low, it's wide. It's so true what they say about Chevy. You can see luxury in each line. Why, the new Chevrolet's almost too new to be true. But it's true Chevrolet's for you. Hey, that was fun. Sure was. Kind of exciting, too, because Chevy really did it this year. Oh, yeah. You know, they made this car, they went all out. There's a whole new feel to the way Chevy handles. I know. And this spectacular new styling really appeals to women, especially this one. So whatever you do, Be sure to see and drive the all-new 58 Chevrolet. it's at your local authorized Chevrolet dealers now. And the new Chevrolet's almost too new to be true, but it's true Chevrolet.